Over de dingen die ik mij allemaal herinner. Het de goede nou een taak van rekenen en vlaat. Een leven zonder zorgen, ambitie of spijt. Heel de dagen gewoon shotten voor een donkere thuis. Alleen maar waar afvatten. In school, daar kwam niks van in huis. Draak hier durven was doen. Maskers plagen, liefde vragen. En al wat gezichten worden zelf. Met je broek in de helft. Het was zo simpel allemaal. Zo simpel allemaal. Zo simpel als ik vraag het dan. Ik vraag het dan. En niemand die aan Hannibal of Murdoch wilde zijn. Rons honeymoon, Carolientje, Merlina met de parafix. En voor dus was er niks. We mochten niks, maar deden alles. Urbanus was een held. Ons party nooit nog hard. En we tellen al ons geld voor de karamis. Showen in de box op ons oudren. In plots van onze komen door. Er waren geen cd's, geen mp3's. Alleen maar wat cassettes. Maar wat doet u nu voor ons allereerste ditjes? Het was zo simpel allemaal, zo simpel allemaal. Zo simpel als ik vraag het dan. Ik vraag het dan. Derde couplet, potke, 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 vet. De Geralonder, het was mijn eerste brevet. Songfestival, yeah, later naar bed. Een reflex, flex, soepelstenisch raket. Ja jongens, we zagen het groot. We wieren allemaal profvoetballer of piloot. En haten was nog geen nationale sport. Alleen misschien die koteletten op ons bord. Bivak, potsen, sponsen, broekjes, karpen, naaien. Die kneelappen, was om ons broekjes wilden naaien. Bedzak zou je weten maken mooi. Ik stop ermee, wat is mijn schaai? Het was zo simpel allemaal. Zo simpel allemaal. Zo simpel als ik vraag het dan. Ik vraag het dan. Ik denk het enigste echte vernieuwend wat er momenteel zo is, denk ik, dat dialectpop is. Dialectpop, ja. Ja, en ik denk dat zo boven Antwerpen, zo de regio van Stabroek zo. Ja, ja. Ik denk dat daar wel het een en ander zo van uit gaat komen. Zo. Ik denk dat de toekomst van muziek is zo. Toekomst. Dialectpop. Dialectpop, en, ja. En kende jij zo iemand dat ook kunnen interviewen? Van dialectpop? Ja, een performer of zo, toevallig in de buurt. Ja, er is zo. Er is zo een groep dat noemt Fietsjes. Ja. En. Sam Valkenborg. Is die hier ergens? Dat is zo'n dialectpopper zo, hè? Is die hier ergens? En. Ik denk. Ik denk dat die wel interviewbaar is. Zo, ik zal eens op zoek gaan. We gaan eens op zoek. We gaan eens op zoek. We gaan op zoek. We zijn op zoek. Zeg, meneer. Zit jij aan Valkenburg? Nee. Wat vind jij van dialectpop trouwens? Sukt.
Op zoek naar Stan Valkenborg. We zijn eigenlijk op zoek naar Stan Valkenborg. Is klaar en zo? Ja, en dat schijnt is dat zo... Een vittige snor? Ja. Nee, en dat is nog geen zo een van die dialectpoppers. Dialectpoppers? Ja. Die zijn met een vittige snor. Een vittige snor, ja. Mm. Wil je op zoek naar een vittige snor? Heb jij een vittige snor? Nee. Nee, nou, inderdaad. Zeg, ken jij... meneer, ken jij Stan Valkenborg? Nee. En je vrouw van, en je van dialectpop gehoord? Nee. Dialectpoppers zo. Nee, ja, anders schijnt ze zo in de buurt van Staver of zo. Oho! Hallo, kroket, wat gooi je hier binnen, zeg? Jeeha! Hey, Jolanda. Een Jolanda? Oeh. Daar zie ik wel een vittige snor trouwens. Ja? Zeg. Hey, vittige snor. Sam Valkenborg. Nee, joh. Nee, joh. Wij zoeken een dialectpopper. Niks met te maken. Nee? Niks met te maken. Zie maar, zo'n jongen.